Het is klokslag 12 uur. Goedemiddag en welkom bij een nieuwe aflevering van het live actueel programma Actua via kanaal 8.2 STVS en via GovTV kanaal 8.3 dagelijks tussen 12 en 1. Wij hebben vandaag weer een aantal onderwerpen, interessante onderwerpen en natuurlijk ook gasten waar we zo meteen mee gaan praten. De eerste gast vandaag, beste kijkers en luisteraars, is de coördinator van de dienst administratie uitbetaling sociale voorzieningen. Zeg ik het goed? Helemaal. Meneer Atompai, welkom in het programma. Yes, dank u wel. En ik heb me laten vertellen dat dit de eerste keer is dat meneer Atompai in een live programma is. Dus het kan zijn dat hij een beetje zenuwachtig is. Maar we gaan het samen doen. Helemaal. Meneer Atompai, hij gaat aan Helemaal. Ik ga uitstekend goed. We mogen niet klagen. Oké, geweldig. We zouden praten over AKB en alles masapsa naar AKB. Misschien kunt u ons uitleggen voor wie dit eigenlijk bedoeld is. Oké. AKB, afkorting AKB staat voor Algemene Uitbetaling. Nee, Algemene Kinderbijslag. Ja. En AKB nagi alasma. Dus alla de ma die apwam ching sa euro kona lanti en ook de sa euro kona lanti. Voor een leeftijd van 0 tot 18 jaar. Dus AKB nagi alla den smadati. Oké. Want we hebben een situatie dat niet iedereen daarvan kennis draagt. Dus vandaar dat we dit ook even meenemen in ons programma. Helemaal. Goed. Dit is een proces dat al jaren gaande is. Wanneer is de volgende ronde van uitbetaling om direct met de deur in huis te vallen? Zoals u weet hadden we vorige week een loting op het ministerie van Sociale Zaken en Volkshuisvesting. En, waar de minister nodig vond om een paar jongere jeugdigen uit te nodigen voor een loting. Voor het uitbetalen van algemene kinderbijslag. Zoals ik sabi in alle districten, alles mijn actie. Ontdek op pai, wanneer volk komen wij, wanneer volk Wanica, wanneer volk para. Toen de minister besloten, minister André Bisikaba, besloten van die zou doen. We gaan 10 verschillende kinderen nemen van 10 districten. En dan gaan we dan loten maken. En het Ching O'Hara lot. Het district staat de Hari Konafesi. Dus na het district dat we beginnen eerste. Maar er zijn 2 uitzonderingen gevallen, waaronder Paramaribo en boven Suriname, Sipaliwini dus. En de minister heeft het al uitgebreid uitgelegd wat de reden is dat we die 2 districten als eerst gaan uitbetalen. Omdat zoals Faisabi, een COVID-situatie heeft in Paramaribo. Deze is een lockdown, dus je hebt bepaalde mensen die ook broerloos zijn. Ja. En we moeten rekening houden. Nu zijn die kinderen thuis. Nou, ik heb ook een dochtertje, die kinderen zijn niet thuis. En ik vind je extra morelijk zijn een beetje normaal. Nou, waardoor een kostenplaat ook toe heen. Dus waardoor we proberen voor in Paramaribo en ook in Sipaliwini, daar moet je ook rekening houden. Die kinderen zijn ook daar. De minister heeft het al uitgebreid uitgelegd. Ja. Dus vandaar dat we eerst overgaan naar het district Paramaribo en Sipaliwini en daarna de andere 8 districten. Ja, voordat we verder gaan, is het goed om misschien de beelden te laten zien van de loting, het moment van de loting op het ministerie van Sociale Zaken. Dat, inderdaad, inderdaad, ben hard de loten. Maar meneer Atompai, was dit altijd een probleem geweest? Dus voorheen, want nu komt er een loting. Waarom niet eerder dan adjugo no bede toch? Het is een mooie vraag, u weet. In het werk ontdek je altijd nieuwe dingen. Ja. Toch? Dus ik heb met de minister gezeten en hij heeft gezegd van weet u wat, omdat als we bezig zijn met Paramaribo, dat bellen mensen de minister op van wanneer volgen die mensen van Wanica, wanneer volgen die mensen van komen wijnen, kijk hoe lang komen wijnen, wacht, kijk hoe lang para, wacht. Ja. Toen zeiden we van weet u wat, we gaan een loting systeem creëren. En daar kunnen de mensen zelf zien wie als eerst volgt en wie als laatst volgt. Dus vandaar. En elke keer weer dus hetzelfde systeem? Helemaal. Dit systeem gaan we blijven hanteren. Oké. Er zou ook een pilot afgedraaid worden op Blauwgrond, als ik het goed heb, om de betalingen via de bank te doen. Klopt, hoe is dat tot nu toe gegaan? We hadden een oproeping gedaan vanuit de verschillende media. En we hebben die mensen opgeroepen om te komen om te registreren. Want het is dat dus mij klagen, ja, lange rij.
de lange rij, dus maar nou snap je lange rij, dan die, dan dat die, vrouw die zijn handen, heeft gekende berichten. Ja. Trouwens, toen heeft de minister met de leiding gesproken, toen hebben we een besluit genomen om het via de bank te doen. We hebben een pilotproject, we hebben die mensen van een blauwgrond opgeroepen. Ja. Blauwgrond bestaat uit plus minus 1500 geregistreerden. Van die 1500 mensen hebben we maar 300 mensen, zijn maar 300 mensen gekomen om hun rekeningnummer door te geven. Toch? En als je dat kijkt, dan zitten we nog met 1200 mensen die we gewoon contant nog moeten uitbetalen. Dus we zijn nog bezig te evalueren wat we gaan doen met die 300 mensen en die overige 1200 mensen. Maar dat gaat ons niet in de weg staan om de normale uitbetaling te doen. Dus we gaan gewoon vlotter met de uitbetaling. Eigenlijk moeten we denken een beetje richting Monicarta, zoiets? Ja. Vergemakkelijken van het proces? Ja, we moeten denken aan het systeem van Monicarta. Dus we hebben naar verschillende opties gekeken. Maar als u kijkt, een kinderbijslag heeft een andere... Lijkt het goed uitleggen. Monicartas is meer voor mensen met een beperking. Totdat je zegt dat dit op een beperking, die zit dan op. Maar bij kinderbijslag verschil dit. Dat je hebt een vader en een moeder met 4 kinderen. Appa, ik weet je toepching. Amma, ik weet je 3. Of appa, ap toe dis. En adjugu zou je maken. Maar appa, nee, want teken je amma. Vooral tegen de moro was stiefmoeder koopt also. Ja. De stiefmoeder had ik me nou, met je op contact met mama. Dus vandaar dat om een kinderbijslag. En je hebt ook kinderen bij de tehuizen. We hebben stichting hoeveel kinderen. Dat bij de Malidipcha strati of via opa Doelie zijn die kinderen daar gezet geworden. Waardoor de juiste gegevens voor de pching in Habi en ook van die moeder. Dus dat is het verschil tussen algemene kinderbijslag en mensen met een beperking. Want als men een beperking heeft, een familie, het begrijpt toch? Dus een familie doet het nodig. Maar je hebt pa, sang, erkende pching. En dat panek, teken moro wat aan man etaki. Of aan man de moro. Hoe ga je die 2 mensen nu aan tafel roepen? Je begrijpt? Als ik u dit mag verklappen. We hebben gevallen daar. Toch? En pa kwam aan ouro voor kapuma. Pai konta pe fete stiefmoeder na ma. Wat dis vindt dat dis no look up China, dat look up Ching. Dan aan mij vindt dat pai teka 600 kolu wat per jaar is het 600 SRI per kind. En man dis bij scoren. Dus als ik ga u uitnodigen om een keertje te komen, langs te lopen. We hebben gevallen daar waar we de politie moesten inschakelen. Want tegen about money. Brada. Wie denkt ook bij de onrustig volk, meneer Atompai? Nee, als het om geld gaat. Dus ik heb zelf gevallen daar gehad waar mensen naar academische ziekenhuis moesten gaan. Want pauwipi manga balk voor Sadorarij. Wat sa in melden met dat je gaat teka money, je gaat teka. Dus maar de veiligheid is wel gegarandeerd op zulke momenten? De veiligheid is wel gegarandeerd. We hebben de heren van het beveiligingsbijstandteam en de heren van het Nationale Leger. En we hebben ook dit keer gesproken met een korpschef. En we gaan dingen ondersteund worden door de heren van RBT. Ze hadden ons de vorige betaling al geholpen. Dus het komt goed. Dus eigenlijk dat wat als pilot is uitgezet, zou eigenlijk verder vorm moeten krijgen, toch? Klopt helemaal, maar ik leg uit wat de omstandigheden zijn. Heeft u een beeld wat het bestand is van mensen of kinderen die in aanmerking komen voor AKB? Zo, aangeregistreerde hebben we 60.000 zoveel. Registreren, dat zijn moeders of vader. En dan moet u rekening houden, 60.000 maal 4, if one ma afopching of one pa afopching. Dat is 200 zoveel duizend kinderen. Ja, dat is niet weinig. Dat is niet weinig. Je moet rekening houden aan de geregistreerden van de overheid, van de mensen die bij de overheid werken, die is weer apart. Zij krijgen een algemene kinderbijslag via hun ministerie waar ze werken. Maar ze komen ook daar bestempelen, dus dat is weer een andere groep. Nu, 60.000 hebben we, wanneer we over 60.000 praten, dan gaat het over de contante betaling. En echt voor zo'n aantal moet je wel goede security hebben. Klopt, helemaal. We hebben de loting gehad, meneer Atompai. Oting, Apai en Beijing. Zo, we mikken nu naar volgende week, komende week. En zoals ik het zo net had aangegeven, gaan we eerst beginnen met district Sipaliwini.
En Paramaribo, we gaan een schema maken, want we moeten de COVID-regels ook in acht nemen. We gaan rekenen dat deze man moet snappen wat meter afstand voor deze revie. De mensen moeten ook. Dus we zijn nu bezig met het logistieke gedeelte. En we gaan in de loop van deze week nog gaan we de bekendmakingen de deur uitsturen. Ik ga ervan uit dat de betalingen dan langer zullen duren, want je moet de afstanden in acht nemen. Helemaal, omdat normaal hadden we plus minus 1200 mensen per dag. Ja. Maar nu gaan we de groepen moeten halveren om 600 mensen. 600 mensen rekening houden met de verschillende afstanden enzovoorts. Dus waar we bijvoorbeeld, waar de betaling van Paramaribo bijvoorbeeld een maand zou duren, gaat het nu 2 maanden zo duren. Ja. Met inachtneming van de COVID-regels. Ja. Nou, meneer Atompai, ik weet dat de dienst administratie uitbetaling sociale voorzieningen, en heel lang heb je zo erg, maar goed, is eenmaal de naam van een dienst. Het is een dienst die dagelijks keihard druk bezig is. Zijn er nieuwe dingen die we mogen verwachten? Qua orde, het gaat ordelijk verlopen. We gaan hekwerk zetten. We gaan tentjes voor die mensen zetten, we gaan stoelen voor die mensen regelen. U ziet het zelf, want dat massa consultatie kan je zelf eens niet meer. En we gaan veilige plekken zoeken om de uitbetaling te laten geschieden. Oké, Abong. Ik ga ervan uit dat, nee, ik ga er niet van uit. Ik weet zeker dat een heleboel mensen nu kijken naar Actua. En niet iedereen is het Nederlands machtig, meneer Atompai. Die kan brokken even in 2 minuten. Sadisma kan verwachten vanaf een loting, want dat is niet voor een ieder duidelijk. Misschien kunt u dat meenemen in Sranatongo. Asan sami wan taigi den smasai loko no. So like fai sabi ule speki minister André Misikaba ben er was systeem pe wan loting vind plaats. En in een loting dat hij na de kare wan lot. Wan lot pe den 10 districten op den ta papiera. En de skorokching, de jonge wang voor minangayu, de kong en de haar a lot dat hij na akotaki de haar Paramaribo dat want tak Paramaribo na eerste wang sawopai. De haar wanika dat want tak hanika na tweede wang sawopai. We doen a betaling conform a lot die de hari. Me takanga de sama de lukum ya osu. So ik fai sabi wang a minister voor sociale zaken en a volkshuisvesting a kwang wan sani pe wo streka fu pai apikine money. Ik fai sabi te apaye pai da den sama e action te o pai a PSA o te o pai anda o te o pai so nyata ki no o ye pia la sama ma o poti den district baka makandi a wande de hale ke fosi na wande fosi o pai nta fan ku hisse medita lukum no kuma fai sabi i minister social saka ku follow testing a koku wasoni a do se o ke happy hissembe non ta haksi hi de district de a pampia liba no te o kabako sipaliwini no o ko ku Paramaribo de tunande fosse odu no te o kabako de tunande no de auto district de abaka no o pakade be o hoi pasensi de pita luku ta fola ki media te o kaba no o ko al kantangi. Zo, geweldig. Helemaal in de taal waar meneer Atompai ook sterk in is. U heeft dan de laatste update gehad, beste kijkers en luisteraars, ten aanzien van de loting, omtrent de AKB-uitbetalingen en natuurlijk ook wat recente ontwikkelingen. Meneer Atompai, bedankt voor uw komst naar de studio en wensen u verder succes toe met de drukke werkzaamheden. Dank u wel. Oké, en tot gauw. Yes. Goed, dan gaan we zo meteen over naar onze tweede gast, maar nog eerst een break. Wasiana bumbu fasi, wasiana clean no man, wasiana bumbu fasi, yeah. Wasiana clean no dama, wasiana bumbu fasi, safety give safety, hear me. Wasiana, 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 wasiana. Wasiana, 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 wasiana. Yo, be ana, mindi finger, bakana. Wasiana, be ana, mindi finger, bakana. Wasidenanga, be ana, mindi finger, bakana.
wasiana na fake chadoi, wasiana kinoi, alai pulse, tika supu boy. Wasiana, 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 wasiana. Dis nou aan boskoppen voor BOG. Goedemiddag en welkom terug bij het tweede gedeelte van het programma Actua. Elke dag hier via kanaal 8.2 en kanaal 8.3. Een gezamenlijke productie van de STVS en het Nationaal Informatie Instituut. Onze tweede gast vanmiddag is de minister van Handel, Industrie en Toerisme, de heer Stefan Sang. En met hem gaan we over wat actuele zaken praten. Maar voordat we dat doen wil ik even het nieuws van de regio aan u voorhouden. Terwijl het vrij rustig is in Suriname, moeten we helaas meedelen dat het aantal COVID-gevallen in Frans-Guyana en Guyana aan het toenemen is. Frans-Guyana noteert 107 besmettingen en Guyana staat op 67. Nou, minister, welkom. Dank u. Als we kijken naar de toename van het aantal besmettingen in onze buurlanden, dan geeft dat geen lekker gevoel. Hè, nee, maar het zegt wel dat wij gezegend zijn in Suriname. Ja, we doen het dus goed tot nu toe. Oké. Minister, we hebben u gevraagd om over een aantal actuele zaken te praten en niets anders interesseert de kijker op dit moment dan de situatie in de winkels. En dan heb ik het over de prijzen. Nou is het zo, minister, dat we toch merken dat de prijzen in de winkels nog steeds een stijgende trend vertonen. En de vraag is, hoe komt dat en wat kunnen we er tegen doen? Nou kijk, er zijn heel veel factoren die van invloed zijn op de prijs in de winkels. We hebben dat gevolgd vanaf het begin. We kijken naar alle factoren die van invloed zijn. We hebben in ieder geval gezien dat de prijzen wel een dalende trend vertonen. Het is niet meer zo dat, nou laat me dan beginnen bij voor de valutawet. Voordat die valutawet aan de orde is gekomen, dan hebben we echt een flinke stijging gezien, dagelijks van die prijzen. Na de valutawet zien we dat er ineens een scherpe daling is gekomen. We hebben toen alle importeurs, alle winkeliers ook opgeroepen om te kijken in hoeverre wij die dalende trend kunnen voortzetten. Het probleem met de valutawet op dit moment is dat er bepaalde haken en ogen zijn aan de wet. En de regering is nu bezig om invulling te geven aan de uitvoering. Het gaat niet van de een op de andere dag. Mensen zeggen allemaal oké, de valutawet is gekomen, de koers is gedropt. Waarom droppen de prijzen nog niet? Ja. Er zijn heel veel factoren die daarin meespelen. We weten allemaal dat wanneer de koers omhoog gaat, dan gaan de prijzen gelijk omhoog. En dat komt omdat er een vervangingswaarde, een zogenaamde vervangingswaarde is op producten. Als jij bijvoorbeeld als handelaar een product voor een auto, ik noem maar een auto, voor $1000 verkoopt. En de tegenwaarde daarvan is op een koers van 7,5, 7500. Stel dat de koers gaat naar een 10 en je blijft je auto verkopen voor 7500, dan verkoop je het eigenlijk met verlies, want wanneer jij het hebt verkocht, dan kun jij niet meer terugkopen om jouw voorraad aan te zuiveren. Hetzelfde geldt wanneer jij de auto's duur hebt ingekocht voor $10 bijvoorbeeld en de koers daalt naar 7,5. Wanneer jij het verkoopt voor 7500, dan heb jij verlies, want je hebt het ingekocht voor 10.000 bij wijze van spreken. Dus om daarop in te gaan waarom de prijzen niet gelijk dalen met de koers, dat is in feite de marktwerking. Waar wij met het ministerie naar hebben zitten kijken. We hebben rekening gehouden daarmee. We hebben met de winkeliers gesproken dat indien de prijzen hoog zijn, dat zij dan iets minder moeten opkopen, zodat ze sneller door hun voorraad heen kunnen gaan. En dat is nu de situatie op dit moment. De voorraden raken op, ja. Ze zullen opnieuw moeten inkopen. En om daarop in te spelen hebben wij met importeurs die met ons willen samenwerken, met leveranciers die met ons willen samenwerken, hebben we gekeken naar welke basisproducten wij goedkoper naar binnen kunnen halen en wij naar de winkels kunnen distribueren. En dat project is in feite gestart op 4 april.
gaandeweg hebben we steeds meer basisproducten binnengehaald. En op dit moment denk ik dat we al gelijk kunnen launchen om het landelijk die specifieke producten naar de winkels te brengen, zodat het makkelijk is voor de mensen om hun inkopen te doen en dat ze dat ook kunnen doen tegen lagere prijzen. We hebben een flyer voorbereid. De flyers zijn van maximumprijzen voor die winkeliers. Ja. En dan kan de consument zelf ook zien of er sprake is van prijsopdrijving of niet. We hebben de flyer met u gedeeld. Ik weet niet of dat op tv getoond kan worden. Ja, die moet er elk moment zijn. Ja, het gaat inderdaad om deze flyer. Ja. We zijn nu bezig met een landelijke uitrol. En het gaat erom dat deze producten die hier getoond zijn en voor deze prijzen beschikbaar zullen worden gesteld aan de winkels. Indien de consument deze flyers ziet bij de winkels, dan kunnen ze ervan op aan dat zij worden aangeleverd met deze producten. We moeten er wel bij vermelden dat we nog bezig zijn met de lijst. De lijst gaat gaandeweg worden uitgebreid. Ja. Bepaalde producten zullen ook worden vervangen. We kijken met het ministerie van LVV om de mogelijkheden voor lokale producten ook op die lijst te brengen. En uiteindelijk gaat het erom dat wij veel meer gaan kijken naar onze lokale producten. En we zien ook in de wereld dat er wereldwijd wordt getrokken aan die strategische producten, die basisgoederen. En om de voedselzekerheid voor onszelf te bewaren, dan zullen wij moeten kijken naar onze eigen productie. En vandaar dat we met LVV die lijst proberen uit te breiden met lokale producten. Ja. Een ander verschijnsel, minister, waar te nemen in een aantal van de supermarkten is de kwestie van de lege schappen. Ja. Niet dat de hele supermarkt leeg is, maar het is toch wel opvallend dat bepaalde schappen leeg zijn. Nou, wat is het probleem eigenlijk? Het probleem met lege schappen is dat we ook tegen de winkeliers hebben gezegd, wanneer de producten duur worden aangeleverd, koop minder op. Indien zij het minder opkopen, dan raken ze die voorraad ook sneller kwijt en dan kunnen ze sneller overgaan naar nieuwere, lagere prijzen. Een ander probleem met die lege schappen is omdat consumenten, wanneer spullen beschikbaar zijn, kopen ze veel meer op vanwege de COVID-situatie. We hebben toch te maken met mensen die in paniek opkopen. En dat zorgt voor schaarste, dat zorgt ervoor dat die prijzen omhoog worden gedreven. We vragen de bevolking om dat na te laten. Want kijk, uiteindelijk hebben we zoveel mogelijk eraan gedaan om geen schaarste te krijgen. We praten nu met de centrale bank en de bankiers om de dollars beschikbaar te stellen voor de importeurs, zeker voor de importeurs van productiebedrijven. We willen dat onze productie doorgaat. We hebben een situatie waarin we in de lockdown veel minder inkomsten krijgen. Ja. En daarvan willen we eigenlijk gebruik maken om onze lokale productie te stimuleren, zodat wij ook kunnen exporteren naar de regio. We kijken naar de mogelijkheden om onze luchtvaartmaatschappijen. Wij zijn geblest met 2 luchtvaartmaatschappijen die regionaal opereren. En dat is uniek in het Caribisch gebied. Als wij ertoe kunnen overgaan door deze 2 luchtvaartmaatschappijen in te zetten voor vrachtverkeer naar de regio. We weten dat zij een probleem hebben met hun grootste leverancier Amerika. Die probeert nu alles voor zichzelf te houden. Wij willen in die gat springen en dan kunnen wij optimaal gebruik maken van deze situatie. We willen dat na deze hele crisis, dat onze luchtvaartmaatschappijen er in ieder geval nog zijn. En dat wij kunnen inspelen op de behoeften in de regio. Die gaat blijven komen. Als we kijken naar de maatregel van KLM, die begint pas op 4 juli om dat ten goede te vliegen. Als wij dat in beschouwing nemen, dan kun je eigenlijk van op aan dat die situatie zich gaat aanhouden voor de toerismesector in ieder geval tot begin juli. We weten niet of dat nog wordt doorgetrokken, maar in ieder geval moeten we rekening mee houden dat het tot begin juli zal aanhouden. Dat wil zeggen dat wij in de tussentijd moeten kijken hoe onze bedrijven, hoe onze toerismebedrijven, hoe onze luchtvaartmaatschappijen kunnen overleven hier en zelfs kunnen profiteren van deze situatie. Dat zijn allemaal projecten waar we nu mee bezig zijn. We praten met die stakeholders en we kijken naar mogelijkheden om dat te kunnen doen. En wellicht dat we zelfs sterker uit deze crisis kunnen komen als land. We praten eigenlijk, of we gaan richting stimuluspakket. Het stimuluspakket is weer een ander ding. Ja. Het stimuluspakket hebben we ondertussen aangeboden aan het ministerie van Financiën. De voorstellen die wij hebben gekregen vanuit de private sector hebben we allemaal gelist. We hebben daar
gescreend welke voorstellen haalbaar zijn. We hebben het nu aangeboden, het zijn een stuk of 30 geloof ik, die we hebben aangeboden aan financiën. Het ministerie van LVV heeft ook een pakket van maatregelen aangeboden, het ministerie van Arbeid, in feite alle ministeries. En het is nu zaak om te kijken welke de meest dringende zijn, welke we kunnen uitvoeren en welke haalbaar zijn. Indien dat door de screening van het ministerie van Financiën komt, dan zullen wij dat nog met het bestuur van het noodfonds moeten bespreken. En daarbij zal dan ter zijner tijd zullen we die maatregelen bekendmaken aan de bevolking. Kunt u een paar van die dringende maatregelen opnoemen voor ons? Nou, het zijn voornamelijk belastingverlichtende maatregelen. Het gaat erom, de focus van de overheid is in feite om zoveel mogelijk bedrijven te behouden, om zoveel mogelijk werkgelegenheid te behouden. En er zijn voorstellen waarbij er ook is gedacht aan dat de arbeider, de werknemer, een deel van hun salaris kunt inleveren. Eigenlijk om die verlichting te brengen. Want we weten allemaal dat als dat bedrijf over de kop gaat, dan is de werkgelegenheid er ook niet meer. En na deze hele pandemie, na deze hele episode, willen we in ieder geval dat die mensen nog aan het werk geholpen kunnen worden. En dat kun je doen door die bedrijven te behouden, door die werkgelegenheid te behouden. Neem bijvoorbeeld een van de voorbeelden die ik kan aangeven is dat we met de banken hebben gesproken om te kijken naar mogelijkheden om de hypotheken en leningen voor een bepaalde periode uit te stellen. Zonder boeterente, zodat de bedrijven ook meer ademruimte hebben. Zijn ze willing? Ze zijn willing. Ik heb begrepen dat de Republic Bank en de Finabank onder andere, die hebben het al toegepast. Okay. Waar wij naartoe willen is dat alle banken dat doen en dat doen wij in gesprek met de centrale bank. Oké. Intussen ik dacht dat u ook een gesprek zou hebben met het bestuur van het noodfonds. Dat heeft nog niet plaatsgehad? Nee. De maatregelen worden eerst gescreend door het ministerie van Financiën. Oh, en dan? Ja, en met de haalbaarheid dan gaan we daarmee naar het noodfonds. Heeft u al een beeld, minister, want er is een pot in het noodfonds. Heeft u al een beeld hoeveel bedrijven in zwaar weer terecht zijn gekomen en van het noodfonds gebruik kunnen maken? Nou, wij weten in ieder geval van de bedrijven in de formele sector. Okay. Omdat Suriname, wij hebben een behoorlijke informele sector. En die zitten voornamelijk ook in de toerisme sector, die het hardst getroffen zal zijn. Dus van de cijfers die wij hebben, zullen dat voornamelijk zijn van degenen die zich hebben aangemeld, die zich hebben geregistreerd. Ik weet dat de Kamer van Koophandel gestart is met een registratie van bedrijven die in problemen zijn gekomen. We juichen alle initiatieven toe. Ik denk dat dat ook een mogelijkheid is voor de informele sector om zich formeel te gaan registreren. Uiteindelijk willen we gaan naar een situatie waar we alle data gauw voorhanden hebben. Dat hebben we helaas niet in Suriname. Het heeft zoveel tijd gekost alleen om die data te vergaren. Hoeveel bedrijven zijn er in de toerismesector? Hoeveel bedrijven zijn er die problemen zullen krijgen? Ik denk dat we een redelijk beeld hebben. Maar wat betreft de informele sector, daar kunnen we geen uitspraak over doen. De sector die het meest is getroffen is de horeca, toerisme? Nou ja, toerisme in de zin van de transportsector. Ja. Kijk, denk aan de luchtvaartmaatschappijen, denk aan de reisbureaus, al die orden. We hebben vanmorgen nog een gesprek gehad met de toerismeorde. Er is een voorstel gedaan om die toerismeorde gedeeltelijk open te stellen. Met strenge regels zoals niet meer dan 10 personen, etc. Zodat zij ook een inkomen hebben. U moet denken aan de werkgelegenheid die er ook is. Als je een toerismeoord hebt in het binnenland, de natuur neemt zo gauw over. Je moet het blijven onderhouden. Als jij in de tussentijd geen inkomsten hebt, wordt het steeds moeilijker om de mensen uit te betalen. Om het oord nog presentabel te houden. Ja. En dat moet je blijven doen. Anders is het na een maand helemaal overwoekerd door jungle en dan kost het veel meer om op te starten. U zei eerder dat u wacht op feedback van het ministerie van Financiën om verdere stappen te ondernemen. Als het ministerie van Financiën zegt, nou vandaag, we geven groen licht, wanneer kunnen bedrijven dan al profiteren van het noodfonds? Zodra we groen licht hebben, dan gaan we gelijk starten. Okay. En wat mij betreft is het gisteren dan vandaag. Ja.
Ten aanzien van de prijzen, minister, terugkerend op de prijzen in de winkels. Een vaak terugkerende klacht is dat van de economische controledienst. Men is de mening toch toegedaan dat de dienst niet optimaal bereikbaar is. Zijn er andere manieren om de klachten door te geven? Jawel. Het probleem met de klachtenlijn van de ECD, we hadden een verkort nummer doorgegeven, dat is 1940. Maar met de valutawet hebben we ook dat verkort nummer ook ter beschikking gesteld voor mensen die klachten hebben of problemen zijn geraakt vanwege de nieuwe wet. Want er is nog steeds geen duidelijkheid met wat de wisselkoers zou moeten zijn. We krijgen dagelijks heel veel klachten binnen dat ondernemers koersen hanteren van 14, 15 nog steeds. En ik moet zeggen, ik moet er duidelijk bij zeggen dat wij al deze klachten registreren. Het is, zoals ik zeg, we zijn bezig met de uitvoer van de wet. Het staatsbesluit heeft veel meer tijd in beslag genomen. Het inrichten van het toezichtsorgaan neemt ook tijd in beslag. Maar u kunt ervan op aan dat wij op dit moment alle klachten registreren. We registreren alle klachten, we registreren alle bewijsmateriaal. Er is een wet, voor de duidelijkheid, er is een wet. Mensen die in overtreding zijn van die wet zullen keihard worden aangepakt. Want wij vanuit de regering gaan niet tolereren dat er meerdere koersen zijn. Op dit moment zitten we nog in een overgangsregeling van de valutawet, de zogenaamde valutawet. Indien de overgangsregeling voorbij is, en ik dacht 30 werkdagen, dan zal er volgens die wet maar één koers moeten zijn. Ja. En in de tussentijd praten we met de centrale bank, we praten met de ondernemers, met alle stakeholders zitten we te praten. Het gaat er bij ons om dat er geen zwarte markt mag ontstaan. Voor de duidelijkheid, we registreren echt alles en mocht het toezichtsorgaan, en dat hoop ik binnenkort, in werking zijn, dan gaan we wel keihard optreden. Ook uw vraag, om in te komen op uw vraag, u heeft gevraagd welke zijn de andere mogelijkheden. We hebben ook een WhatsApp-nummer ter beschikking gesteld. Dat is makkelijker bereikbaar. Als u niet doorkomt met het nummer 1940, dan kunt u appen naar het ECD-appnummer en dat is 8530 915. Okay. Ja, ik herhaal 8530 915. Ja. U kunt al uw klachten, al uw voorstellen kunt u daarin deponeren. Wij registreren alles, echt alles. Waar wij gelijk moeten optreden met de ECD, dan gaan wij ook gelijk optreden met de ECD. U heeft ook aangegeven dat er eerder gesprekken gevoerd zijn met enkele importeurs. We noemen geen namen, maar er zijn al importeurs die mee willen werken aan dat gedeelte van de goedkope basisgoederen. Heeft u de indruk, minister, dat er nog meer importeurs willing zijn om aan dat project te participeren? Jawel. Ik ben bijzonder hoopvol gestemd. Er melden steeds meer aan. We hebben laatst nog vanuit het ministerie een aantal aanvragen gedaan waarbij importeurs de producten hebben aangeboden tegen een lage koers. En wij hebben daarbij ook met hun de kostencalculatie gedaan. We maken nu ook een flyer specifiek voor die andere importeurs. En zoals ik zeg, de lijst zoals u heeft gezien, die zullen we verder uitbreiden. Maar wij begrijpen in ieder geval dat vanuit de samenleving is er veel vraag naar het normaliseren van die prijzen. We zitten in een uitzonderlijke situatie en we proberen zoveel mogelijk en zo snel als mogelijk die normalisatie te brengen. Zoals ik zeg, vanaf 4 april waren we gestart met dat project. En gaandeweg krijgen we steeds meer producten. Op dit moment zitten we op, dacht ik, 17 producten. Zo niet meer. Maar er zijn veel meer producten die nu aan de lijst worden toegevoegd. En ik denk dat in de korte tijd zullen we die flyers bekendmaken bij de winkels die samenwerken. En dan kan de consument zelf zien wat de prijzen zullen zijn. Ja. We weten niet hoe lang de lockdown nog duurt, minister. Het kan nog 2 weken duren of langer. Maar om te voorkomen dat, zoals dat het geval was toen de lockdown werd aangekondigd, een paar weken terug, dat we een rush krijgen naar de winkels, naar supermarkten. Garandeert u, minister, dat bij een eventuele verlenging van de lockdown, dat de basisproducten in elk geval gegarandeerd zijn? Wij gaan er in ieder geval alles voor doen om die basisgoederen, om die strategische goederen te garanderen. Het probleem is niet dat die lockdown zich voortduurt.
Het probleem is dat zodra er weer een nieuw geval van COVID is, dan gaan mensen weer in paniek hamsteren. En dat is het grote probleem. Het hamsteren is het probleem. En het hoeft niet zo te zijn dat we schaarste krijgen, indien mensen gewoon normaal hun boodschappen kunnen doen. En dat is de situatie waar we naartoe willen gaan. En vandaar dat wij zeggen, laten we kijken in hoeverre wij al die winkels kunnen aanleveren met de goedkopere spullen, zodat de mensen niet in een andere situatie terechtkomen dat ze hun inkopen elders moeten doen, bij wijze van spreken. Zoveel mogelijk normaliseren, zoveel mogelijk paniekreacties vermijden in feite. Goed, minister, we naderen het einde van dit vraaggesprek. Ik wil u het woord geven tot slot. Nou, dank u wel. Ik wil de oproep doen in ieder geval aan de samenleving om niet te reageren op fake news, om vooral positief te blijven. Wij blijven in ieder geval de vinger op de pols houden om alle basisproducten beschikbaar te stellen. In gesprekken met het ministerie van LVV hebben we geconstateerd dat er geen voedselschaarste zal zijn in Suriname. We werken ernaar dat we weten dat het probleem wereldwijd zal voordoen, dat er schaarste zal zijn aan bepaalde producten. We werken er in ieder geval aan dat er in Suriname geen voedselschaarste zal zijn. Ja. Ik dank u. U heeft de minister van Handel, Industrie en Toerisme gehoord, de heer Stefan Sang, en zijn oproep is duidelijk: geen paniek inkopen doen en gaat u alstublieft niet hamsteren. Minister, bedankt en uw werk in deze drukke periode. En we zien u tot gauw weer. Goed, dan hebben we minister Sang gehad. Als u even wacht, minister. We gaan zo meteen over naar het laatste gedeelte van Actua, een gezamenlijke productie van de STVS en het NII. Maar voordat we onze laatste gast laten aansluiten, een korte break. De volgende public service announcement wordt u aangeboden door het BOG. Met deze tips help jij de verspreiding van het coronavirus tegen te gaan. Tips bij het handenwassen. Was je handen het liefst zo vaak mogelijk met zeep en stromend water. Reinigen met hand sanitizer kan ook. Let erop dat je minimaal 20 seconden je handen wast. Als je tijdens het handenwassen Nawasuma Verjariti zingt, dan zijn de 20 seconden voorbij. Droog je handen met wegwerpdoekjes en deze direct weggooien in een afgesloten ton. Vermijd zoveel mogelijk het aanraken van je gezicht. Je handen raken de hele dag van alles aan en zo zou je makkelijker de ziekte kunnen verspreiden. Mochten jouw handen in aanraking zijn geweest met het virus, verklein je daarmee de kans dat het virus het lichaam binnendringt. Goed, welkom bij het derde deel van het programma Actua. Dagelijks om 12 uur, tussen 12 en 1 hier via kanaal 8.2 STVS en via GovTV kanaal 8.3. Een gezamenlijke productie van beide instanties. We hebben als gast ter afsluiting de voedseltechnoloog, meneer Ricky Stuttgart, bekend in de samenleving. Weet alles over hygiëne, noemt u maar op. En we vonden het nodig om de heer Stuttgart in het programma te hebben in het kader van het COVID-19 gebeuren in Suriname. Meneer Stuttgart, ik zei het eerder in het programma al, terwijl wij het redelijk doen in Suriname qua besmettingen, qua beheersing van de situatie, merken we toch dat het niet echt lukt bij de buurlanden. Frans-Guyana 107 en Guyana 67 gevallen. Dat klinkt niet lekker. Ja. Als de buren ziek zijn, zeg maar. Dat is zo. Maar we moeten dus wel er rekening mee houden dat de 10 mensen die geïnfecteerd zijn geraakt, tot een speciale groep behoren. Ik zeg tegen mijn studenten, het zijn de mensen die op reis kunnen gaan. De mensen die een eigen huis hebben, die een schutting hebben. Hun kinderen gaan met mama en papa naar school. Mama en papa gaan met de auto naar school en naar het werk. En de kinderen spelen vaak genoeg niet met de buren. Ja. Het coronavirus is nog niet gekomen bij de volksbuurten van ons. Waar je bijvoorbeeld, de mensen wonen in een 2x2. 20 mensen wonen in een huis en 3 generaties.
vandaar dus dat het nog beheersbaar was voor het BOG onder andere. Wat wij moeten doen, we moeten ervoor zorgen dat het virus daar niet komt. Omdat deze mensen, de kinderen spelen in de middaguren met elkaar, 3 generaties. Mama en papa gaan met een bus naar het werk, waardoor je dus de kans op overdracht van het virus juist groter is. Die groep die tot nu toe bij ons het geval is geweest, dat zijn de mensen die eigenlijk een beetje in quarantaine leven. Hun eigen huis, eigen kinderen, eigen schutting, auto naar het werk. Dus die leven eigenlijk een beetje meer in een quarantaine situatie. Ja. Dus we moeten niet gaan slapen en denken van de buren, daar is het een probleem, wij hebben geen problemen. Het probleem bij ons is nog niet gekomen. We moeten alert blijven. We moeten alert blijven en we moeten ervoor zorgen dat we die mensen bereiken om de boodschap over te dragen bij hun. Wat ze wel en niet moeten doen om ziek te worden. Oké, geweldig. Een van de maatregelen vanuit de overheid, meneer Stuttgart, is persoonlijke hygiëne, handhygiëne. Hè? Voor de mensen die het nog niet beseffen, hoe belangrijk is dat? Laat me er dit van zeggen. Handhygiëne, dat moet de ketting doorbreken, dat moet die keten doorbreken. Het is namelijk zo, dus we hebben avondklok, we hebben quarantaine, we hebben lockdown. Al die maatregelen zijn goed. Maar het is onze handen die voor die contaminatie zorgen. We raken ergens aan en onze handen komen in ons gezicht, in ons mond, ogen en oren. Laat me dit van zeggen, als een virus bij wijze van spreken op mijn hand hier komt, gebeurt er niks. Als iemand bijvoorbeeld bij mijn nies en vlek komt op mijn lichaam, gebeurt er niks. Maar wat gaat er gebeuren? Ik ga daar aanraken en ik ga dan met die besmette hand in mijn mond, in mijn neus en in mijn ogen. Dan vindt die contaminatie plaats. Het is namelijk zo dat het virus heeft onze slijmvliezen nodig om binnen te dringen. En onze slijmvliezen zitten in onze mond, in onze neus, in onze ogen. Zolang we bijvoorbeeld onze handen in voldoende mate reinigen en desinfecteren, wordt die keten doorbroken. En kan je dus niet ziek worden. Dus handen wassen is van eminent belang. Laat me er dit bij zeggen. Sinds 3 oktober 2009 ben ik met een project begonnen om de jongeren van de jonge plusfactor te leren hoe ze hun handen moeten wassen. En dat project heeft tot 11 april 2011 geduurd. En we hebben toen 3500 kinderen geleerd. Daarna hebben we naar Celos jongeren laten komen, scholieren laten komen om hun handen te leren wassen. In 2015 ben ik met Intermet een samenwerking aangegaan, waardoor we vanaf 2016 de Intermet scholen handenwassenwedstrijd organiseren. En tussen deze 2 jaren hebben we meer dan 15.000 kinderen geleerd hoe ze hun handen moeten wassen. Omdat het is je hand dat overal naartoe gaat. Het is je hand dat zaken aanraakt en je besmet je hand en dan ga je met je hand in je eten, in je mond, in je ogen en je oren. Dus je hand is van eminent belang. Wanneer we dat in ons hebben, dan gaat u zien dat voedselvergiftigingen en infecties veel minder gaan zijn. Ja, ik hoorde een autoriteit ook zeggen dat omdat we letten op onze handhygiëne, we geen piek hebben gehad van wat we noemen die griep, influenza. Maar ik weet niet als de volksbuurten zich daarmee bezighouden. Ik wil wel geloven dus dat die piek nog niet gekomen is. En ik denk bijvoorbeeld, dat komt ook omdat we een kleine gemeenschap zijn. We leven toch nog op afstand van elkaar. En die avondklok is heel belangrijk. Want s'avonds ga je socializen. S'avonds ga je bijvoorbeeld naar een feestje. Waardoor je veel meer contact hebt met elkaar. En daarmee heb ik niet gezegd dat het door moet gaan, hè, die avondklok. Maar op die manier heb je dus dat mensen minder met elkaar ontmoeten, minder elkaar aanraken en daardoor ook minder besmet raken. Ja. Maar ik ben er wel van overtuigd dat finally we allemaal ermee geïnfecteerd zullen worden. 80% van de mensen gaan het niet eens opmerken. Toch? Maar het is de mensen met een verzwakt immuunsysteem, die gaan er zieker van worden. Je ziet ook dat in Europa, Amerika, er zijn meer de senior burgers die doodgaan. Omdat ze een chronische ziekte hebben, ze hebben een verzwakt immuunsysteem, ze waren geïnfecteerd door het virus en hun lichaam kan dat niet aan. Nee. De meeste jongeren en mensen met een versterkt immuunsysteem, die gaan misschien eventjes een griepje krijgen en dan is het in orde. Dan worden ze beter. Wij moeten dus ervoor zorgen dat ook onze oudjes beschermen, in bescherming nemen. Ervoor zorgen dat ze zo min mogelijk
geïnfecteerd raken. Laat me dit nog zeggen. Als ik zie, kijk naar Italië, ik kijk naar Amerika, Nederland. Het zijn voornamelijk de seniorburgers. Wij in Suriname hebben eigenlijk toch wel een ander soort manier van leven. Onze ouders, is de laatste stap wanneer we ze naar een tehuis brengen. Ja. In Europa, wanneer je 60 jaar oud bent, zeggen die kinderen al, mama, papa, je moet al naar een tehuis. In het tehuis liggen allemaal oudjes, zijn allemaal oudjes met een verzwakt immuunsysteem. Ja. Als één persoon geïnfecteerd raakt, raakt de hele boel geïnfecteerd. Daarom zijn er zoveel doden daar. Ik verwacht dat niet zo snel bij ons, omdat we onze ouders thuis hebben. Een tehuis is de laatste stap. Dus eigenlijk hebben we onze ouders ook in een soort quarantaine. Waardoor ze zo min mogelijk in contact komen met andere oudjes die misschien geïnfecteerd zijn. We hebben wat dat betreft een veiliger systeem dan in Europa, waar het koud is, waar de mensen meer binnenshuis leven, waar oudjes bij elkaar komen, met alle gevolgen van dien. Ja, we hebben gesproken over handen wassen. We hebben gesproken over andere maatregelen, avondklok. We zien in een heleboel, en vooral in Aziatische landen, meneer Stuttgart, dat men toch grijpt naar de mondkap, hè? Mond- en neuskap. Ja, ja. Hoe effectief is dat? Oké, dit moeten we zeggen. Die mondkap is in eerste instantie bestemd voor zorgverleners. Mensen die in ziekenhuizen werken, artsen, verpleegsters. Ze moeten mensen behandelen en ze moeten ervoor zorgen dat zij zelf niet ziek worden. In tweede instantie is het bestemd voor mensen die ziek zijn, zodat ze anderen niet ziek maken. Als je gezond bent, heb je eigenlijk geen mondkap nodig, omdat je dus juist vaker met je hand in je gezicht gaat. En als je ergens hebt aangeraakt, het virus is een onzichtbare vijand, dan heb je juist de kans dat je jezelf infecteert. Wat gebeurt er dus nu in Azië? Je ziet dus dat ze hebben SARS gekend, ze hebben MERS gekend, ze hebben bijvoorbeeld die Hongkong-griep gekend. Er zijn duizenden mensen doodgegaan. Dus als krijg je de man skin. Zij hebben bij wijze van spreken het gevoel van een mondkap. Maar hun populatie is ook groot. Om maar een gek voorbeeld te geven, laten we even kijken dus naar Mongo. Als Mongo in China is, dan wonen 10 miljoen Chinezen daar. Ze zijn dichter bij elkaar, ze niezen, hoesten, waardoor ze elkaar makkelijk kunnen infecteren. Wij hebben maar 500.000 mensen en Suriname is relatief groot. Waardoor die populatiedichtheid veel minder is. De kans op infectie is ook veel minder. Toch? Een mondkap heb je niet nodig als je bijvoorbeeld gezond bent. En weet je wat pijnlijk gaat zijn? Wanneer we allemaal mondkappen gebruiken, die dingen raken op, een geliefde van je wordt ziek en je gaat dus niet naar de dokter en de dokter zegt, ik kan jou niet helpen, want er zijn geen mondkappen. Een andere ding die ik ook nog wil erop wijzen, wil je werkelijk mondkap op hebben, dan heb je 6 per dag nodig. Eentje kost 10 SRD, 30 dagen, 1800 SRD, besteed je alleen maar aan mondkappen. Dat moeten we ook gaan inzien. Ja. Het is niet nodig. Ik kan me wel best voorstellen dat we in een of andere winkel gaan, eind van de maand, airco, 300, 400 mensen zie je binnen zitten. En dan wil je zeggen, maar, hey, luister, ik ga een mondkap aantrekken. Omdat het is een airco-ruimte, mensen kunnen niet zo... Dat kan ik me voorstellen, maar in principe wordt het niet nodig. Ja, het geeft de gebruiker eigenlijk meer het gevoel van zekerheid, maar het is nog geen zekerheid dat men bespaard blijft van eventuele besmetting. Ja, maar ik ben continu bezig het te regelen. Mijn handen komen continu in mijn gezicht. De kans dat ik ergens heb aangeraakt, wat een virus was, en dan gaat u weer in uw mond. En daardoor vergroot ik juist de kans om geïnfecteerd te worden. Goed, dus eigenlijk is de key, zoals u zei, handhygiëne. De key is handhygiëne, omdat met mijn hand ga ik in mijn gezicht. Ja. Wanneer we dus onszelf... Kijk, laat me een ander voorbeeld geven. Laten we even aannemen, je moet 7 uur aan het werk zijn. Je verslaapt je, 6:15 sta je op. Je baadt niet, je was je mond niet, je trekt je kleren aan, je race naar het werk. Je hebt het gevoel dat iedereen weet dat je niet gebaat bent. Ja. Omdat je ouders je hebben ingetimmerd. En zo moet het worden met handhygiëne. Je moet, als je van het toilet komt en je hebt je handen niet gewassen, heb je het gevoel dat iedereen het weet. Als je bij wijze van spreken je handen niet hebt gereinigd, gedesinfecteerd en je bent in je gezicht gekomen, heb je het gevoel dat iedereen het weet. Wanneer je dat gevoel hebt, dan heb je je ingeburgerd, het is je persoonlijk geworden, dan gaan we op de goede weg. Oké, geweldig meneer Stuttgart. Een ander punt dat ik aan u wil voorhouden. Corona en gezonde voeding. Is er een
link met elkaar? Er is een waterdichte link. Oké. Het is namelijk zo dat geen enkel virus is er een medicijn. Die medicijnen die we hebben of gebruiken is om je weerstand een boost te geven, dan wel om ervoor te zorgen dat je een pijn te verzachten. Het is je immuunsysteem die het probleem oplost. Je weerstand lost het probleem op. Je weerstand moet het virus herkennen en je weerstand moet dan antistoffen produceren waardoor je beter wordt. Vitamine C is een van de middelen om je weerstand een boost te geven. Je hoeft geen dure medicijnen om tabletten te gebruiken. Alle zure vruchten in Suriname hebben voldoende vitamine C om je te helpen. Verder hebben we vitamine B-complex nodig. Vitamine B-complex gaat ervoor zorgen dat je eiwithuishouding, je vettenhuishouding, je mineralenhuishouding, je suikerhuishouding en je vitaminehuishouding blijft functioneren, waardoor je lichaam sterk genoeg is om het virus aan te pakken. Dus we moeten voldoende goed eten. Gezond eten. Gezond eten. Ja. Vitamine C via vruchtensappen, via vruchten naar binnen krijgen. Vitamine B-complex via vlees, vis, dierlijke producten. Je moet voldoende water drinken. Je moet voldoende rusten. En je moet stresssituaties proberen te verminderen. Want als je gestresseerd bent, doe je aan roofbouw aan je lichaam. Je eet minder, je lichaam is juist meer nodig, waardoor je jezelf verzwakt en je immuunsysteem verzwakt. Goed eten, voldoende water drinken, stress minimaliseren, dat kan vet. Ja, dat is naar mijn gevoel al de afgelopen weken nog niet echt duidelijk gestrest. Hè? De rol van gezonde voeding binnen dit geheel. Maar het blijkt dus heel erg belangrijk te zijn. Het is van eminent belang. Ja. Het is je weerstand die het probleem moet oplossen. Ja. Quasibita, lonbita, watrabita zijn allemaal om je weerstand een boost te geven. Niet om het virus aan te pakken. Vaccinatie, wat is vaccinatie? Een verzwakte, een dode virus of bacterie wordt ingespoten in je lichaam en je weerstand moet het herkennen. Het is nog steeds je weerstand die het probleem moet oplossen. En daarom moet je ervoor zorgen dat je in voldoende mate eet, voldoende vitamine C naar binnen krijgt, voldoende vitamine B-complex, dat ik kan vet. Ja. Heeft u enig idee hoe lang we nog kunnen wachten op een vaccin, meneer Stuttgart? Wanneer ik kijk dus naar de historie van een influenza-pandemie, zo had je bijvoorbeeld eentje in 1730, 1731, je had eentje in 1732, 1733, je had eentje in 1889, 1890. De Spaanse griep, dat was van 1918 tot 1919. De Aziatische griep, dat was van 1957 tot 1958. Ze duren allemaal een jaar. Ja. Maar de technologie van vandaag aan de dag is vele malen beter, vele malen sneller dan toen. Ik verwacht dat binnen een jaar we een vaccin vinden om het probleem op te lossen. Maar er is een verschil in vaccin en medicatie? Ja, dat is wat ik net zei. Een vaccin is eigenlijk een verzwakte, een dode of een stuk van een virus. En je wordt ingespoten en je weerstand moet proberen het virus te herkennen. Ja. En zolang je weerstand het virus niet heeft herkend, blijf je ziek. Op het moment wanneer je weerstand het virus herkent, produceert je antistoffen en dan word je beter. Medicijnen is om de pijnen te verzachten, is om ervoor te zorgen dat je weerstand een boost krijgt, is om ervoor te zorgen dat je bijvoorbeeld geen ademhalingproblemen krijgt. Maar het is nog steeds je weerstand die het probleem moet oplossen, je immuunsysteem. En je moet je immuunsysteem versterken, je moet je immuunsysteem sterk genoeg maken om het probleem op te lossen. Dat er zoveel oudjes doodgaan, dat komt omdat ze hebben een chronische ziektes, het komt omdat ze een verzwakt immuunsysteem hebben en het virus valt aan en het virus schakelt het immuunsysteem verder uit en dan gaan ze dood. Dus je kan besmet zijn, maar je hebt het niet door, maar vanwege je gesteldheid dus. Ja, het is eigenlijk verwachtbaar dus dat 80% van ons zullen het krijgen en we gaan het misschien niet eens opmerken. Kijk, ik heb in 2015 had ik met een dokter Codington gesproken en ik zeg tegen hem, ik heb nooit dengue gekregen, nooit Zika, nooit chikungunya. Hoe komt het? Terwijl dengue is bijvoorbeeld mosquito-bit. De mosquito-bit bit me. Ja. En hij zei tegen me, je hebt waarschijnlijk een lichte vorm gehad, toch? Je lichaam heeft het aangepakt en je bent beter geworden. Je bent niet naar de dokter gegaan, waardoor je niet gehoord hebt dat je het hebt. Ja. En ik ben werkelijk griepjongen. Ik heb vaak griep gehad. Maar ik ben het gaan uitzieken, vitamine C gebruikt, voldoende eten en ik ben beter geworden.
En 80% van de mensen gaan het krijgen. Don't underestimate it. We gaan het krijgen. Okay. En ons weerstand gaat het probleem voor ons oplossen. En daarom moeten we onszelf goed voeden. Of je niet zo alleen toch? Of je niet alleen naar een sardine. En dat doe je structureel, dan ga je een probleem hebben. Dan zoek je problemen. Dat zoek je problemen. Ja, oké. Geweldig, meneer Stuttgart. We gaan naar de afronding toe. In elk geval heeft meneer Stuttgart gesproken of de nadruk gelegd op het belang van goede voeding. Ja, gezonde voeding. Niet te veel vettigheid, toch, meneer Stuttgart. En handhygiëne. De sleutel, in zijn ogen, de sleutel om, zeg maar, af te blijven van het virus. We gaan naar de afronding, meneer Stuttgart. U heeft het laatste woord. Ja, wat ik eigenlijk iedereen wil adviseren is om de voorzorgsmaatregelen van de overheid op te volgen. Dat zaakje is een pakket. Het is avondklok, het is lockdown, het is quarantaine, het is handhygiëne en social distance. Het is een pakket. Ze staan niet los van elkaar. En de bedoeling daarvan is om ervoor te zorgen dat in geval het virus zou komen, dat hij vertraagd gaat, waardoor de ziekenhuizen de mensen die een beademingsapparaat nodig heeft, kan helpen. Maar als we bij wijze van spreken bijvoorbeeld doen alsof we gek geworden zijn, een kip zonder kop, we doen maar wat we willen, dan kan je bijvoorbeeld hebben dus dat die 30 beademingsapparaten die wij in Suriname hebben, zijn onvoldoende. Okay. Als bijvoorbeeld 50 mensen ineens ziek worden, 100 mensen worden ziek, dan gaan er veel mensen doodgaan. Laten we de voorzorgsmaatregelen van de overheid opvolgen, dan komt het goed. Dank u wel, meneer Stuttgart, en succes verder met uw drukke werkzaamheden. Dank u. Zo, kijkers, dan hebben we het gehad voor wat betreft deze aflevering van Actua. We gaan u vragen om morgen om 12 uur weer te kijken naar een nieuwe aflevering met een andere presentator. Bedankt en voor straks smakelijk eten.